wil vrouwen echt schoonheid geven. En helaas denken vrouwen daar zelf anders over. Ik wil vrouwen echt inspireren om anders naar zichzelf te kijken. Want je zegt ook niet van, die boom die is te dik, te lang, te knotsig. Een boom krijgt ieder jaar een ring erbij. En daar zit al zijn wijsheid in en al zijn groei die hij dat jaar heeft meegemaakt. En zo is het ook met de familie en mijn familie-DNA. De ene familie die is wat kleiner, de andere wat langer. En dat draag je met je mee en dat heeft juist een schoonheid. Ik wil vrouwen inspireren om te zien hoe mooi ze zijn. En dat als ze zichzelf in de spiegel zien, dat ze denken, wauw, ben ik dat. En dat kan door middel van mijn lingerie. Ik hoop dus dat een vrouw als ze een blouse aan heeft, dat ze denkt, ik doe hem net een beetje verder open. Dus ik verleid haar om door middel van meer zelfvertrouwen, meer van zichzelf te laten zien. Het bijeffect is dat ze daardoor ook veel meer van zichzelf laat zien. Ik zeg altijd, ik ontwerp maar 15% en de andere 85% de vrouw, haar prachtige lichaam. En dat bij elkaar is het ontwerp. En wat ik wil met mijn ontwerper is frame your beauty. Dus door middel van die inkadering probeer ik haar lichaam op het mooist uit te laten komen. Vanuit dat zelfvertrouwen geef ik vrouwen ook eigenlijk een empowerment. En vanuit dat empowerment wil ik heel graag dat vrouwen durven te dromen. Mijn motto is dare to dream, dare to grow, dare to be. Schoonheid is geen lang haar of zwart haar of gekruld haar of lange wimpers. Schoonheid komt van binnenuit en dat je echt durft je eigen pad te volgen. Niet dat van je ouders, niet die van de buurvrouw, maar echt die van jou. En dat je die durft te laten groeien. Ik denk dat je dan het mooiste mens bent. Dan ben je vol empowerment, zelfvertrouwen. Dat pad gaat niet altijd makkelijk. Dat is met vallen en opstaan. Maar het is zo gaaf en je wordt alleen maar mooier ervan. Net als die boom die ieder jaar een ring erbij krijgt. En je krijgt er daardoor ook misschien hier en daar een rimpel. Maar het wordt zo karakteristiek jij, jouw pad, jouw weg. En dat is een echte schoonheid.